Good morning again, everyone. So as you guys know, the last few weeks we have been looking at the foundations of what we believe. And who of you have been enjoying that? Yes. You For can the- make some noise. De voorbije week hebben we gekeken naar de fundamenten van ons geloof. En iedereen heeft daar duidelijk heel veel van genoten. And this Sunday I have the privilege of sharing with you a little bit of why we do this. Why do we come together as a church family? Vandaag hebben wij het grote voorrecht om even te kunnen praten over waarom dat we dat nu doen. Waarom komen we allemaal samen in een kerk op een zondag? So for those of you who don't know, I am actually originally from South Africa. Voor de mensen die het niet weten, Luana komt uit Zuid-Afrika. And when I first arrived in Belgium, I did not know anyone. En toen ze hier eerst toekwam in België, kenden ze nog helemaal niemand. I had no friends, no family, and I literally just knew one man, one woman that I worked for. Ze kende niemand. Ze had geen vrienden, geen familie hier. Ze kende één man en één vrouw, de twee mensen voor wie ze werkte. And I still remember how incredibly lonely and isolating that felt. En ze weet nog hoe eenzaam dat kon voelen of hoe geïsoleerd dat ze zich voelde. But luckily, that feeling didn't last very long because I joined a church, and here we are 7 years later. Or here I am 7 years later. Gelukkig duurde dat niet zo lang, want ze heeft een kerk gevonden hier waar ze zich goed voelde en nu is hier al 7 jaar. So why did coming to church change that for me? And why do you guys think God really wanted us to come together as a family? Dus waarom denk je, of waarom heeft dat zoveel veranderd voor haar om naar de kerk te komen? En waarom denk je dat God dat wilt voor ons, dat we samenkomen op zondag? Okay, so first of all, I found friendships. Ze heeft vriendschappen gevonden. God wanted us to be in a community of friends who will not only be there when we are in need, or not only have a listening ear to lend us, God wil voor ons dat we een groep hebben, een gemeenschap hebben van vrienden rondom ons. Dat er niet alleen zal zijn om een hand te bieden als we noden hebben, of om te luisteren wanneer we een probleem hebben. but who will also challenge us and encourage us to grow and live a life closer to God. Maar die ons ook uitdagen, die durven vragen te stellen om ons te duwen om dichter bij God te leven elke dag. We come to church to experience fellowship. We komen in de kerk om een gemeenschap van vrienden en familie rondom ons te voelen. Fellowship with God, but also fellowship with each other. Een relatie met God, maar ook met elkaar. We come to church to praise, worship, and pray together as a family. We komen samen om samen God te aanbidden, om samen tot God te bidden. Allemaal samen als één familie. And we come together to encourage one another with God's promises. En we komen ook om elkaar aan te moedigen met Gods beloftes. That way, when we go out after coming together, we go out to our jobs, to our schools, when we go out to just, the shop, Zodat als we hier buiten gaan en we gaan naar ons werk, naar buiten, naar de winkels, ons dagelijkse leven, we will be able to overcome the challenges that comes with that. dat we bestand zijn tegen de uitdagingen die ons leven gewoon brengt. And more than that, we will be able to share what we have. We will be able to share what we have and what God has done in our lives with those that are in the places where we go to. We zijn niet alleen klaar voor de uitdagingen, maar we kunnen God ook meenemen met ons en die delen waar dat we ook gaan. So let's make it practical. And Uh-huh. let's not mention the fact that when I practiced this, I burned 2 holes in my dress last night. We gaan een praktisch voorbeeld geven. En allemaal samen gaan we hopen dat Luana deze keer haar kleren niet verbrandt. Okay, so when I light one match, right? This match will very quickly burn out and die. And that is the same way if we go out into the world alone. There are things that happen that
wants to try to put out this fire that God placed inside of us. But when we come to church, Als je één, please, als when je we één come- stukje aansteekt, when we is- come to church and we meet one another, please, go. Okay, sometimes we struggle. als je, Sometimes we are tired because our kids didn't sleep, but then when we come to church, don't look at my shakiness. It's just I'm scared. The fire in us gets bigger, and it continues to burn for longer. You get the idea. It worked, okay? You want to translate? Ik ga het vertalen zonder het voor te tonen. Maar als je één stekje aansteekt, gaat dan vaak al snel uit. Dat gaat niet zo heel erg lang branden. En op dezelfde manier, als wij gewoon onze leven leiden, zijn er zaken die zo wat op ons pad komen, die ons zo precies wat verrassen of die wat negatief zijn. En dat wil zo het vuur in ons toch weer wat kleiner maken. Maar als we naar de kerk gaan en we brengen ons stekje, onze lucifer, dichter bij de grotere vlam, dan maken we een groter vuur en groter en groter en nog veel groter. En dan blijft dat vuur ook branden. Een groter vuur kan tegen meer. Als er dan wat wind komt, dan gaat dat niet ineens uitgaan. And if we then do go out into the world, into our schools, our jobs, then we are not only able to withstand the challenges, but we are also able to light the flame in someone else and to share what God has done in our lives with someone else who doesn't know that yet. And I want to share a verse with you guys. Even. Meer nog, als we hier in de kerk komen en ons eigen vuurtje is goed groot geworden van binnen, dan kunnen we dat meepakken naar buiten. En is het veel gemakkelijker om iemand anders, dat eigenlijk ofwel op een heel klein laag vuurtje staat, of zelfs nog gewoon een lucifer zonder vlammetje, om onze vlam door te geven en andere mensen hun vuur ook aan te wakkeren. Yeah, and I would like to share a verse with you guys. We gaan een vers delen. That is found in Acts 2, verse 46 and 47. In Handelingen 2, 46 en 47. And it says, they worshiped together at the temple each day, met in homes for the Lord's Supper, and shared their meals with great joy and generosity, all the while praising God and enjoying the goodwill of all people. And each day the Lord added to their fellowship those who were being saved. Elke dag kwamen ze in de tempel bijeen en waren één van hart en ziel. Ze aten bij elkaar thuis, blij en onbezorgd. Ze prezen God en het hele volk was hun goedgezind. En God zorgde dat er elke dag weer nieuwe mensen bij kwamen die gered waren. And that's the end goal, right? For us to go and make disciples, so that other people can join our fellowship, other people can join in the friendship, can join in the worship, and can join in the discipleship. En dat is uiteindelijk ons einddoel. Dat er elke dag nieuwe mensen bijkomen die gered zijn. Elke dag nieuwe mensen die erbij komen om God te aanbidden, om te bidden, om een relatie te hebben met God, om in relatie te komen met ons als familie, om gewoon één grote kerk te zijn. And if you read in the verse, it says that they met in the temple, but they also met in people's houses. They had food together, they had fun together, there was a lot of joy. En als je kijkt naar het beginstukje van het vers, staat er dat ze samenkwamen in de tempel, maar ook bij mensen thuis. Dat ze blij waren en onbezorgd, dat ze samen aten. Dus het was duidelijk een fijne gelegenheid. So church was never about a physical building. De kerk was nooit één fysiek gebouw. The church are the people in the building. De kerk gaat over de mensen in het gebouw. The fellowship, the friendships that is formed. De gemeenschap, de vriendschappen, de relaties die je er maakt. That means if you go to your small group, that is also church. Dus als jij naar je small group gaat, is dat ook de kerk. So
I am very thankful that 7 years ago I found a church. Iedereen hier is super blij dat Luana 7 jaar geleden onze kerk gevonden heeft. Because I found a community of friends Want ze heeft een gemeenschap gevonden aan vrienden that I can have fellowship with and that I know will encourage me to stay close to God so that I am able to take this flame inside of me out into the world and spark the flame in other people. Want ze heeft hier een vriendschap gevonden waarvan ze weet dat ze haar uitdagen, dat ze haar pushen om haar relatie met God beter te maken, om dichter te groeien bij God. Om dat vuur in haar groter te maken, zodat ze dat kan meepakken naar buiten en mensen aanwakkeren. And in that way, we as a church go out and share the goodness of God with with people who don't know it yet. En op dezelfde manier, wij nemen Gods liefde mee en brengen dat naar buiten, naar de mensen die God nog niet kennen. So that is what I wanted to share with you this morning. And we are going to do an icebreaker Dat was, after the sermon. dat was de algemene boodschap, of de boodschap in het kort van wat dat we wouden brengen. Maar we gaan eerst een ijsbreker doen om jullie wat in groepjes te verdelen. Yeah, and then there's a few questions, and in your groups you can discuss. You can have 20 minutes. I think it was 20 minutes, 30 minutes to go over the questions and just dig a little deeper on what is your experience with church, like, and how do you see church play a role in your life? So, for our icebreaker. Voordat we de ijsbreker doen, zullen we even uitleggen. Er komen een paar vragen op scherm. En die zal in je groepje ongeveer 30 minuten krijgen om door die vragen te gaan, om wat te bespreken met elkaar van wat betekent de kerk nu voor jou en wat voor rol heeft de kerk in jouw leven. Maar eerst is de ijsbreker. So, I'm going to ask all of you to stand up. Als iedereen zou willen rechtstaan. And then we're going to place ourselves from youngest, right here, until oldest, at the back. Het is meteen een beetje confronterend, want de jongsten mogen naar hier en dus van jong naar oud. We forgot about the icebreaker. We forgot about the icebreaker. I think we had to do it before. Kom een beetje dichter. Can we? Yeah. How many?